Nou, mijn naam is Sheila Bronswijk en met een team van andere professionals hebben wij samen gewerkt aan de ontwikkeling van de tool Mind Your Business. En deze tool die zal de mensen ondersteunen in hun energiemanagement tijdens hun werkdag. Steeds meer mensen krijgen te kampen met stress of stressgerelateerde klachten. En uit recent onderzoek is ook gebleken dat als we op deze manier doorgaan, dat er in 2030 1 op de 4 mensen thuis komt te zitten als gevolg van deze klachten of minder inzetbaar is. Een belangrijke onderliggende oorzaak van dit probleem is dus dat mensen structuur missen. En je agenda is daarbij een belangrijk onderdeel. Onze tool Mind Your Business werkt als een add-on op je huidige digitale agenda. Die over jouw schouder met je meekijkt, over de manier waarop jij je agenda vormgeeft. En daarin onderscheiden we eigenlijk 3 verschillende gemoedstoestanden die je nodig hebt voor je werkzaamheden. Zo zal waarschijnlijk voor mij eruit komen dat ik in de ochtend het beste mijn focusopdrachten kan doen. Dus zou ik het liefst in de ochtend een groot blok willen inplannen om die vrij te houden voor echt puur mijn focusopdrachten. Er zijn wel eens dagen dat ik me heel erg opgejaagd voel, omdat ik van meeting naar meeting ga. Eerst project 1, dan 3, dan 2 en dan vervolgens weer een ander project. En soms tussentijd maar een half uurtje of een uurtje om ergens gefocust aan te werken. Wat ervoor zorgt dat ik aan het einde van de dag niet helemaal voldaan voel. Want voor mijn gevoel ik alleen maar heen en weer gerend en ben ik niet echt tot de uitvoering gekomen. Dat geeft wel echt een gevoel van onrust en dat is eigenlijk heel zonde. Dit schilderij heet De Boeddha en het komt uit 1904. Er is heel veel te zien, heel veel kleuren, heel veel verschillende vormen. En dat alles dat zweeft eigenlijk in een soort van wolk om Boeddha heen. Maar doordat hij wel echt in contact is met zichzelf en als een soort van boom in contact staat met zijn eigen wortels, kan hij toch in te midden van dit alles zijn rust vinden en geluk. En ik geloof heel erg dat onze tool dat dus ook kan. Thuiswerken is natuurlijk iets wat nu heel veel mensen doen. Wij zelf werken ook al een jaar volledig vanuit huis. Veel grote bedrijven hebben natuurlijk ook aangekondigd dat dit een vast onderdeel wordt van je werkweek. Hoe gaan we dit allemaal opnieuw vormgeven? Want we kunnen niet zo blijven werken zoals we het voorheen deden, want de omstandigheden zijn ook veranderd. In de toekomst wordt nu verwacht als we niks doen en zo doorgaan dat 1 op de 4 van de werknemers thuis komt te zitten door stress of stressgerelateerde klachten. En onze doelstelling is om dit te verlagen naar 1 op 5 of wie weet 1 op 6. Stem via departnershipverkiezing.nl. Wil jij vanuit jouw bedrijf ook een issue transformeren naar oplossing? Doe dan mee met de volgende editie.